Het slimst wie de skeer onder de Hulk in Frenscher. Een hoekhoes kreeg een klap en de bliksem ging 4 wenden verder weer naar boeten. We namen het hoekhoes is slims congère. De boelje waren wekker van de knal. Mama ging naar de wc plassen en toen ging ik opeens heel hard huilen. Ja, toen was er een hele grote flits, hè? Ja, en toen was mama haar telefoon kapot. En wat dacht je toen het gebeurde? Nou, toen dacht ik dat het gewoon een scooter was, maar dat was niet zo. Het was gewoon onweer. Ja. Een skeerbedrijf en elektriciëns binnen van de maand waanden om de eerste skeer te repareren. Hoe slim die is, is nog net duidelijk. De reparatie is niet zo moeilijk, maar ja, materiaal moet je hebben. Ja, als er 10 woningen zijn, moet je 10 van die dingen hebben. Dus we zullen wel even naar de groothandel moeten. De bewoners zijn botskrokken van het natuurgeweld. Nou, ik zei, kom bij mama liggen. Mensen boven hebben ruzie. Ja. Ga maar lekker slapen. Ja, toen moest ik naar de wc en toen hoorde ik een grote klap. En toen allemaal lichtflitsen in de woonkamer. Dus toen ben ik weer naar boven gerend, omdat ik haar hoorde gillen. Ik denk, er gebeurt wat. En ging jouw voeten dadelijk in de gaten dat de bliksem inslaan weer? Nee, pas veel later, want ik ging naar beneden en ik hoorde een man buiten praten. En toen deed ik de voordeur open. En die zei van, het is hiernaast ingeslagen. In Jesterstreek is een plaatsje onbewoonbaar rekken nadat het weerjacht insloeg. De bewoners waren net thuis, maar boljers zeggen dat de boel baande. En op het Ameland sloeg in Holm het weerjacht in. En wen hoe zo de reddingboot weg, roef flink wat skee op.